Dit is het programma Derch de Bibel van Bibel No met de stem van prediker Elmer Remmer. De Bibeltekst voor deze lektion is 1.Kjennichs kapitel 1 vers 1, Derch kapitel 2 vers 2. En het laatste programma kwam prediker Remmer bij hem eind met 2 Samuel. En we zagen dat David nu al ziemlich oud weer, aber noch immer regiert als König. Von der fangen wir an, mit 1.Kjennichs zu betrachten, und wir wollen sehen, dass David sehen, Adonia nu proefde sich selbst als König zu machen, aber wir wollen sehen, dass David en zijn Hörer Ella sehen Salomo en zijn tijd als König, zoals hij vorher geschworen had, dat hij wordt. Ik lade die waren aan ingeschaltet te blijven voor de nächste halve stunde, om te zien wat de Bibel ons te leren heeft hier in deze lektion. Herr, ik dank die waren voor die woord en bid dat u dat mocht wirklich zijn. Amen. Hier is prediker Elmer Remmer met het programma Derch de Bibel. Dat 1.Kjennichs boek gaat weer met de geschichte die in de 2 Samuel werd. En dit eerste kapitel in 1.Kjennichs is dooft een oude man. Een van zijn zoons proeft nu Kjennig te zijn, aber Nathan en Bad Zeba vertalen dooft dort. Dooft weer schijnt zo dat hij niet immer alles antwoordt wat ram aan passiert. Dooft zegt dan, de jongste zoon Salomo zal Kjennig zijn. Dat is een interessant kapitel. En het hield zich zo treurig en schoon. 1.Kjennichs, dat eerste kapitel, de eerste vers. En de Kjennig dooft weer oud, hoog hem alle. En ze daakte aan toe met kleden, aber aan weer dag egel kalt. Dooft is nu een oude man. En ene kan meest niet van aan denken als een oude man. Wanneer we van dooft reden en denken, dan denken we aan den jonge schoophoord, oder de jong die dem Goliath aanbracht met een schliezengeweer. Aber als een oude man, zo'n beeld tja we meest niet im zin krieën. En zijn Adonia neemt dat nu waar. Hij proeft voor zichzelf den troon te krijgen. Aber zeg maar, dat past niet in God zijn plan aan hem. Aber wel we eerst eenmaal uitvingen wer des Adonia is. Hier is dat eerste maal dat aan erwähnt wordt en wat wichtig, wat aan aanbelangt. 5e en 6e vers. En de Haget zijn Adonia, die zichzelf erheven en zeid, ik word Kjennig zijn, en hij moet krijgswagens rijden, en peetsretten, en 50 mannen die ver amranen zullen. En zijn vader had hem niemals gekrenkt, en je zegt, waarom hast du dit gedaan? Am leidt het ook zeer smaak. En zijn moeder bracht hem ter welt, naar dem Absalom. Adonia weer dooft zijn 4e zoon eindelijk, en weer in Hebron geboren, 2 Samuel 3:4. Zijn moeder weer dan de Haget, een van dooft zijn meerdere vrouwers. Wie weten, reicht niets van haar. En wanneer Adonia ook dem dooft zijn 4e zoon weer hij deze Haget 2e zoon, voets naar dem Absalom. Nu, dat zegt hier, Adonia deed zichzelf erheven. En dat woord erheven is interessant, wils krijgt door kan ene den Bibelvers overlaaien, en Lucas 11:14, dan wie immer zichzelf erheven deed, wordt je demütigt worden, en wer zichzelf demütigt, wordt erheeft worden. Dat wordt zich bewezen in diesem Adonia. De schrift heeft een deel te zeggen van diesem Adonia. Hij wie een zeer stolter jonge man, die veel van zichzelf hield. Hij wie eigenzinnig, en dat is te zijn, dat en je wist het als hij zeer zo als zijn broeder Absalom, die je nu dood is. De Absalom had je ook een oproer aangesteld, jegen dooft. En wanneer niet, wat wordt door met gedaan worden, dan wordt Adonia dat ook gedaan hebben. Dooft schijnt had zijn jongens niet ingeleerd of gestraft, wanneer het veelt. Dat zegt hier dat dooft in Adonia niemals gescheld had. Want Adonia wat aanreichtet deed,
dan leidt dooft dat daarbij. 7e vers. En hij reed met Joab, dem Seruia zijn zin, en met Abiatar den priester, en zij helpen hem en gingen met hem met. Dat weer dan de Adonia. Joab weer zo trouw geweest tot dooft voor zoveel jaren. Maar nu, overjeft hij zich aan Adonia. En ene kan dat verstaan. Hij maakt zich red voor wat ver hem is. Dooft is oud. En dat wordt niet lang nemen, wat hij weg is. En Joab wil door een aandeel aan haar, waardoor je wenst wordt zijn voor hem. De enige die irgend wat deed bij een 1.Kjennichs zijn, is Adonia. Joab had zeer veel invloed gehad en dooft zijn 1.Kjennichs. En ook en dooft zijn familie. Hij is dooft zijn generaal geweest, ganz van aanvang. En mij is zo hij weer trouw te dooft. Ik geloof niet dat hij dus Adonia dat erloopt wordt ha, wat te dooft te doen. Maar hij wil nu ha, dat wer zal dem troon aannemen. Dat schijnt zo, dat geen van de andere zins fähig weer, 1.Kjennichs te zijn. Dat is interessant. Wils dat bewijst dat Joab niet wordt haar Salomo gewild als 1.Kjennichs. Maar nu wordt Adonia proeven. En mij is zo, hij moet zo gedacht ha, dat hij dat zeggen kan voor zich brengen. En nu wordt hij een grote vast aanstellen. 9e vers. En Adonia deed schoop en asse en vaat het vlees lachte bij dem Segelotsteen die bij een royal is, en kroot al zijn breda, dem 1.Kjennichs zijn zins, en al de Jude mannen, en dem 1.Kjennichs zijn denen. Adonia zijn vernemen weer dat hij op dat vast, wordt dat falsch weten laten dat hij nu 1.Kjennichs weer. Hij houdt, en je was het recht tot dat troon, wat dem aan belangt, dat hij, zoals de nationen dat dan deden, hij weer alle als Salomo, en naar de regel nou, weer de elste zijn, en die dat recht had de nächste 1.Kjennichs te zijn. Absalom weer de elste, maar die weer nu dood. En dit wordt dan Adonia eindelijk dat recht geven, dus hij dat nächste en alleen je weer, nou elle nou, aber, dat weer niet gaat zijn plan. Dit weer een beetje anders als met de andere nationen ram aan. Adonia weer broof en dem dat hij de andere 1.Kjennichs zins aanloden deed. En besonders aan dem dat Salomo niet aangeloden wordt, 10e vers. Aber Nathan de profeet, en Benaja, en de machtige mannen, en zijn broeder Salomo, kroot hij niet. Adonia wist dat Nathan wordt met Bathseba bestemmen. Nathan weer de profeet, die dooft durch zijn grote zin en bekantnis der help. De Bathseba weer dan dem Salomo zijn moeder. En nu jet Nathan no haar, af de vers. En Nathan reed met Bathseba, dem Salomo zijn moeder, en zeid, hast u niet gehoord dat de Haggit zijn Adonia regieren deed, en dooft ons Herr weet dat niet? Adonia is hingerechts, hij had niet met dooft gereed, oder dem weten laten wat hij deed. En wat zijn angst gewaast, dooft dat weten te laten. Aber nu wordt Nathan door wat met doen. 13e vers. En hij reed nu tot de Bathseba, go nu, en go naar dem 1.Kjennichs dooft en zei te hem, O mijn Herr 1.Kjennichs, deedst u niet schweren tot den dienst merken, en zeidst, zekerlijk zal dien zijn Salomo 1.Kjennichs zijn, no mij, en zal op mijn troon zetten. Waarom dat Adonia dan regeren? Dooft houd en verspreken je maakt tot Bathseba, als tweede zin je boeren weer, hast behouden dat de eerste starf, dat de tweede zin voor de nächste 1.Kjennichs zijn, dat is de Salomo. Aber dooft heeft nog niets gedaan dat teweeg te brengen. Nathan reed nu weer tot de Bathseba, de 14e vers, en während u door nog met dem 1.Kjennichs reedst, waar ik ook een aankomende die, en besteed je wat u zegt. Nathan zegt tot de Bathseba, wie moet er dooft weten laten wat hier passiert. Du go en zei aan wat passiert, en ik word dan ook voor zijn aankomen en dat besteed je. Nathan wil ha dat de 1.Kjennichs, die nu al zeer vergeetzaam weer, weten zal wat hier aan draaien weer. 15e en 16e vers. En Bathseba kwam naar dem 1.Kjennichs en zijn binnenstoof,
En de Kjenich weer zeer oud. En Abishag, de Shunammite, deed aan bedenen. En Bathseba boog zich dol en kneed zich ver am haan. En de Kjenich zei te haar, wat zal ik voor die doen? Dat is goed mogelijk dat Dooft de Bathseba al van een naadstoot niet gezien had. 17e bij 20e vers. En zij zei te aan, mijn Herr, du deedst schweren bij dem Herr God, dien God, tot dien dienst maken en zeidst, zekerlijk zal Salomo dien zijn, no meer regeren, en hij zal op mijn troon zetten. En nu zij, Adonija dat regeren, en du, mijn Herr, weetst dat niet. En hij dat schoop en asse, en vaat het vee afvre, en haft al dem Kjenich zijn zeens aangeloden, ook Abiatar den priester, en Joab, de armeekaptein, aangeloden, aber Salomo den deine, haft hij niet aangeloden. En nu, o mijn Herr Kjenich, gans Israël loert nu op die, dat u zei zost, wer op mijn Herr zijn troon zetten zal, no am. Je dooft had nust gedaan aan te dienen, wer de nächste Kjenich zal zijn, van mank zijn zeens. Adonija schijnt leidt het zeer smaak, en hij weer vielleicht ook ziemlich fähig, en je wist het, en dat valt gelijk aan, en veel wollen am haar als Kjenich. De Bathseba redt nu wieder, 21 bij 24 vers, anders wordt dat passeren, dat wanneer de Kjenich gestorven is, dat dien zijn Salomo en ik worden aangezien worden als een aanstoos. En zij, während zij nog reed met dem Kjenich, kwam Nathan de profeet ook aan. En zij zeiden tot dem Kjenich, zij, Nathan de profeet. En als die en je komen weer boeg, hij zich dol met hem gezegd wat op de eerd voor dem Kjenich. En Nathan zei, O Herr, mijn Kjenich, hast du gezegd dat Adonija regeren zal no mij, en hij zal op mijn troon zetten? Nathan en Bathseba willen nu weten of Dooft dem Adonija werkelijk gewild heeft, of niet. De waarheid weer dat Dooft er niets van wist. Nur mit Jesu will ich wandern, nur mit ihm geht durch einen Lauf. Weg und Ziel will ich bei keinem anderen, er allein bringt Heil in Herz und Haus, er allein bringt Heil in Herz und Haus. Berg und Tal und Feld und Wald und Meere, Brot und Mahl ich sie an seiner Hand. Wenn der Herr nicht mein Begleiter wäre, wenn ich nie das wahre Vaterland, wenn ich nie das wahre Vaterland. Er ist Schutz, wenn ich mich niederlege, er mein Hort, wenn früh ich stehe auf, er mein Rat, der an dem scheinen Wege, und mein Trost bei rauem Pilgerlauf, und mein Trost bei rauem Pilgerlauf. Bei dem Herrn will ich des eingehalten, er sei Speis und Trank und Freude mir. Seine Gnade will ich lassen walten, ihm befehl ich Leib und Seele hier, ihm befehl ich Leib und Seele hier. Bij 30 vers. Dan antwoordde de Kjenich en zeid, roopt Bathseba. En zij kwam en dem Kjenich zijn jegen woord aan en stond voor dem Kjenich. En de Kjenich deed zweren en zeid, zowaar als de Herr God leeft,
die mij uit al mijn elend geraad heeft, zoals ik to die schwere deed bij Israël hergaat, en zeid, zekerlijk zal Salomo dien zijn regeren na mij, en hij zal op mijn troon zetten en mijn steed. En zo wou ik vandaag doen. Als dooft, tot de Bathseba reed van Salomo, zeid hij dien zijn, niet mijn zijn, of ans zijn, en je wel daaruit wat maken, dat dooft niet veel dram geeft voor dem Salomo. En die brukte dit als ondersteuning, maar ik weet niet. Dooft had veel zins. En wanneer hij mijn zin wordt hij gezegd, dan weer weer dood. Hij had kunt ans zin zeggen, maar mij is het zo, dat als dooft dat te als schwerer deed, wanneer Emma dat weer, dat hij Salomo wordt hij zin genaamd, am ante die dat jo, zin, Kjennichs wordt zijn, no aan. Hij had je meer vroes. Meer zo dat de Bathseba had bloos dem ene zin, Salomo. 31 bij 33 vers. En Bathseba boog zich door met gezicht wat op de eerd, en die met het zich verder aan en zei, mocht mijn Herr Kjennichs dooft voor Emma leven. En de Kjennichs dooft zei, roept Sadak dem priester, en Nathan de profeet, en Benaja dem Jehoiada zijn zin. En zij kwamen voor dem Kjennichs, en de Kjennichs zei te aan, neemt jun Herr zine dene met jun, en stalt Salomo mijn zin, op mijn ene ezel en nap daarboven te rieden, en brengt hem rauf naar Gihan. Zij maar daar zegt hij, mijn zin, Salomo. De Kjennichs te die tijd reden op ezels, Pier worden gebruikt en terug. En dat openbaringboek is geschreven, dat de vijf Pier en die daarboven reden van terug en strijd. En daarna, Jezus wordt nog eenmaal terug naar deze eerd komen, en hij wordt op een witte Pier reden, dat van terug reed. Hij wordt dan alle jegenstand opheven op deze eerd, en alle knieën worden zich ver aanbeden. Als Jezus dat eerste maal naar deze eerd kwam hij niet te schreeuwen, dan kwam hij zich zelfs aan te beden als de Messias. En hij reed op een ezel en Jeruzalem aan. En nu hier wordt dooft zijn eigen kenniglijk ezel uitgebracht worden, en Salomo wordt daarboven reden, om aandienen dat hij de nieuwe Kjennichs is. 38 en 39 vers. En Sadak de priester ging eruit, ook Nathan de profeet, en Benaja dem Jehoiada zijn zin, en de Gerichieten en de Pelatieten gingen ook rauf, en zaadde Salomo op dem Kjennichs zijn ezel, en brachte hem rauf naar Gihan. En Sadak de priester neem een huren met eil uit hem aandachtsveld, en zalvd Salomo aan. En zij bloosde een trompet, en dat volk schreeuwig en zeid, mocht de Herr God dem Kjennichs Salomo raden. Jo, nu is dat geen vraag, wer die nächste Kjennichs zal zijn. Dat wordt Salomo zijn. 40 en 41 vers. En al dat volk kwam hengeraan, en die piepte met muziekpiepen, en vrede zich met een grote vrede, zodat die eerd rondom schedderde. En Adonia en al de jaas die daarbij aan waren, hielden dat ludertje schrecht, als ze derg waren met hem eten. En als Joab de trompet blozen hield, zei hij, wat is al dat geluid en de stoot? Is dat een oproer? De dene, die de Norrecht naar Adonia bracht, zei te aan, 46 tot 48 vers, en Salomo zat op dem Kjennichs troon. En bovenaan, dem Kjennichs zijn dene zijn en aangekomen dem Herr Kjennichs doof te zeggen en zei, den Herr God wordt dem Salomo zijn nomen nog beter maken als die nomen, en zijn troon grater als die troon. En de Kjennichs boog zich dol op zijn baard. En de Kjennichs heeft ook gezegd, je zegent als Israël Herr God, die ons vandaag einem gegeven heeft op mijn troon te zetten, en mijn ene ogen kennen dat zijne. Dooft heet dat nu goed dat Salomo de Kjennichs is. Dooft wie al een oude man, en dat wordt niet lang nemen, wat hij met zijn voorvouders am dood slopen wordt. Nou ja, maar wat nu met hem Adonia? Wat wordt hij nu doen?
en al die met am zijn. Dit vast haft een hostjet eng. 49 en 50ste vers. En al die jaast, die Adonia aangeloden hadden angst, en stonden op en gingen alle weg naar ihre eigen weg. En Adonia had angst wegen Salomo, en stond op en ging naar dem altaar, en hield de herne am altaar vast. Adonia zijn navolger, had nu angst en brengen zich schwind van daar weg. Ze wisten goed dat aan wordt aangezien zijn als verrader. En ook de Adonia zelfs, wat wordt nu met aan passeren? Hij dacht zo dat zijn leven nu en je voor weer, en rand naar den anders zelf, en hield zich vast aan de altaar hierna. Daar zal schutz zijn, dacht hij zo. 51 en 52ste vers. En dat wordt Salomo vertaald. Kijk, Adonia angst zich voor dem Kjennichs Salomo. Dan zei, hij had de altaar hierna te holen gekregen en zei, laat dem Kjennichs Salomo schweren, vandaar dat hij zijn dingen niet wordt aanbrengen met een zwaard. En Salomo zei, wanneer hij zich bewezen wordt als een weertvolle man, dan wordt er niet zoveel als een haar van zijn kap naar de eerd vallen. Aber, wanneer bezet en aan wordt gevangen worden, dan wordt hij sterven. Eindelijk handelt Salomo zeer leeftolig hier met Adonia. Wanneer hij wordt een trouwe man zijn, dan wordt aan niets slimmerd aangedaan worden. 53ste vers. En Kjennichs Salomo schickt, en zij brachten hem roof van den altaar. En hij kwam en boog zich door voor dem Kjennichs Salomo, en Salomo zei te hem, ga naar din huis. Nu wordt dem Adonia voor dem Kjennichs gebracht. Salomo had versproken dat hem niets passeren wordt, wanneer hij schrikkelijk wordt zijn. En Adonia jeft zich aan, als Salomo zijn dienen. En Salomo laat hem en vrede gaan. Met kan zover dat als zeer gescheid van dem Salomo. Nu komen we bij dat tweede kapitel in 1.Kjennichs. Dit kapitel is dan voor dat meeste poort winst en beschrijven van dooft zijn beveel aan dem nieuwe Kjennichs Salomo. En hier is ook beschreven van dooft zijn dood. En hoe Salomo dooft zijn beveel najet en dat deed. 1.Kjennichs, de tweede kapitel, de eerste 2 vers. En dooft zijn tijd ten sterven weer nu al dichtbij. En hij geeft zijn zin Salomo een beveel en zei te hem, ik go zo als het voor alle mensen bestemd is. Zie sterk, bewijs dat du een man bent. Eerst zegt doof te Salomo, dat hij wordt verloten moeten zoals voor de ganse mensheid bestemd is. Dat is zoals het met mensheid am grote ganse is. En Roma 5:12 zegt de apostel Paulus, daarom zoals durch een mens zin in deze wereld ingekomen is, en de dood durch zin, zo kwam de dood op alle mensen, wils zij alle zinjden. Durch een mens kwam de dood op de ganse mensheid, dat heet je dan durch Adam. En de dood is dan ook op de ganse mensheid gekomen, wils de ganse mensheid gezündigd heeft, geen uitgesloten. Adam zijn zin is erop gekomen, maar die en mij. En wanneer de Heer niet terugkomt en de entrekking bouwt, dan worden we alle, dat heet verder, dan worden we alle, du en ik, ook durch de dood is der derkomen moeten. Waarom? Wils dat is zoals het is met allem. Dat is dat eng van dit leven hier op deze eerd. En ze charpen zijn verwezenlijk. Dat is niet een zeer aangename reden. We willen dat liefste niet aan den dood denken. Wils dat brengt bedreigde gevoelens te alle mensen. En den 23e psalm zegt dooft zelfs, en wanneer ik ook mat tegen den tol wanken van den dodes schoten, waar ik me niet vechte, dan du best bij me, den stang en den stok doen me treesten. Dooft redt hier niet daarvan dat hij bij hem sterven is. Dat is een beetje zo als gezegd wordt, dat van den moment aan, wanneer we dat eerste mal ademen in deze wereld, dezelfde moment, vangt dat dan ook aan dat leven weg te nemen. En den vers en den 23e psalm, dat dooft dat ganse het leven vergelijken met een wandelen door een donkere tol. Wanneer een geboren is dat een brede tol. Aber je langer een leeft, je smaller wordt die tol. En om eng is dat dan de dood. En dem zin, wank wie alle durch des tol krijgt nu, vandaar.
En jeder dag. Du bist vandaag vielleicht zo gezond als einer kan zijn. Aber du kannst dood zijn, verdem dat de zon vandaag aan je jeet. En dan zegt doch te Salomo, bewijs dat du een man bist. Oder benem die zo als een man. Jezus zei to dat falsch dat je komen weer Johannes Baptist te zijn, oder wat ging je uit te zijn, een man en zand de kleden aan je trokken? Check, die een zand de kleden aan je trokken zijn, wonen en 1.Kjennichs hiezen. Johannes Baptist wie opgebracht in de wildnis, hij wie een sterke man. Jezus wie ook zo. Mij is dat wanneer Jezus worden haar kunt zijn als hij in Palestina ramwoont, wordt wie haar een sterke gezonde man gezien. Hij wie ook voor veel jaren een timmerman. Hij wie een ware man. Doch zegt nu te Salomo, dat hij zich zo benemen zal als een ware man. Salomo wie opgewassen en een 1.Kjennichs Paulus. Mij zo hij wordt zijn een deel anders gewaast als dood. En wordt het ook anders geloten haar. Hij wie niet mank de soap opgewassen. Ik bedoel of hij jemals een schliezer je weer gebruikt had. Aber zijn vader dooft, zegt nu te aan dat hij zich zo benemen zal als een man. En hij wordt met dem Herr God zijn help haar, voor dat. Een poort van een ware man zijn, is je dan ook gehoorzaam te God. Dat is vielleicht nog dat ganz wichtigste. En aan wordt dat ook nog zeer vele, dat gehoorzaam zijn. Dus nu is hij die 1.Kjennichs in Israël. En dat is zo even nacht passiert. Maar ja, dat nächste Mal. Gottes Segen, meine vriend. Jesus leeft, versprach Lied, auf treft hij ons zichzelf. En gebed kent hij nu die, heeft hij op van wie am best. Hij hat God niet veert, hij dat meine Schuld. Jesus starb und litt für mich, merkt nie von